Hoi, leuk dat je intunt bij SCF Essences. Mijn naam is Sandra. Samen met mijn man Santi hebben wij SCF Essences opgericht en we maken bloesemremedies. En daar ga ik vandaag wat meer over vertellen, over wat ze zijn en hoe ze werken op ons lichaam. En om echt goed te kunnen uitleggen hoe bloesemremedies werken, wil ik graag nog een paar andere onderwerpen aanhalen. En, dus ik ga een beetje uitleggen op welke manier bloemen en planten eigenlijk communiceren. Onderling met elkaar en daardoor ook bij ons. Ik vertel een beetje op wat voor manier bloesemremedies inwerken. Ze werken op onze emoties. En dan ga ik natuurlijk iets vertellen over ons bedrijf, SCF Essences. En hoe we werken en wat voor soorten bloesemremedies we hebben allemaal. En om dan echt proberen uit te leggen van hoe werken die bloesemremedies nu op onszelf en om ze te gebruiken als therapie, maak ik gebruik van het werk van Masaru Emoto. Misschien ken je dat wel. Hij heeft van die prachtige foto's gemaakt van waterkristallen die geïnfuseerd zijn met muziek of met mooie woorden. En aan de hand daarvan kan ik heel erg goed uitleggen hoe ze nu eigenlijk bij ons werken. En leg ik ook uit op welke gebieden ze allemaal precies werken. Nou, dan begin ik eigenlijk bij het begin. En dat is dat het eigenlijk wel bekend voor ons is dat bloesemremedies op vele verschillende manieren werken. Dus veel van ons weten wel dat lavendel, dat het lekker ontspannend is en dat het goed is en lekker is om gemasseerd te worden of in bad te gaan. Maar ook dat bijvoorbeeld aloe vera en calendula, dat het heel erg weldadig voor de huid is. En zo zien we eigenlijk al heel vaak dat bloemen en planten gebruikt worden in cosmetica. Maar het is ook nog de basis van veel van onze medicijnen. Maar ze werken meer dan alleen maar wetenschappelijk vanuit hun chemische stofjes vandaan en het goeds wat ze voor ons kunnen doen. Ze wekken ook emoties op. En dat is misschien veel minder wetenschappelijk, maar nog steeds denk ik heel erg belangrijk. En ook dat gebruiken we in ons dagelijks leven. Want we weten allemaal wat we wil zeggen als er ineens een persoon voor ons staat met een prachtig boeket rode rozen. Dat hij daar ook een gevoel mee wil uitdrukken van liefde en van aandacht. Maar zelf denk ik bijvoorbeeld ook aan toen ik kind was en dat ik maar de liefjes ging rijgen tot een ketting in het veld en die droeg. En als ik daar nu nog aan denk, dan word ik daar meteen ook weer blij van en voel ik dat speelse kind in me. En ik ga nog wel eens in het veld zitten om maar de liefjes te rijgen. Dus laten we gewoon nog ook even dieper gaan kijken. Hoe werkt dat nu precies met die plantcommunicatie? Nou, bloemen en planten kunnen dus communiceren. Met elkaar. Met andere bomen of bloemen en planten. En ook met de mens. Maar dat is misschien soms snel over het hoofd te zien, omdat ze geen woord gebruiken. Ze kunnen niet praten. Ze kunnen niet lopen of rennen. Dus hoe gebeurt dat nou? En dat kunnen we eigenlijk alweer gemakkelijk begrijpen als we denken dat onze eigen communicatie niet alleen maar bestaat uit spraak, maar dat een heel groot gedeelte ervan non-verbale communicatie is. En dat slaan we allemaal een beetje automatisch op, dus het is misschien wat minder bewust, maar als we in een gesprek zijn met iemand, dan nemen we als het ware, hebben we allerlei antennetjes voor op wat voor manier kijkt die persoon naar ons. Hoe haalt hij zijn hoofd? Hoe staan zijn. Wat zegt hij? Wat is de toon waarmee hij iets zegt? Hoe is zijn lichaamshouding? En daar slaan we eigenlijk allerlei extra informatie uit op. Buiten hetgeen wat hij tegen ons vertelt. Dat is bijvoorbeeld ook een van de redenen dat heel veel mensen, als je net iemand voorgesteld wordt en zegt: hallo, ik heet zo en zo. En dat je heel snel weer vergeet wat de naam is, omdat je op dat moment nog maar veel meer bezig bent met wat de non-verbale communicatie eigenlijk is. Wat voor persoon staat er nu tegenover je? Nou, en zo doen bloemen en planten dat dus. Zij zijn meesters in de non-verbale communicatie, juist omdat ze dus geen spraak en geen beweging hebben.
bloemen en planten zijn levende wezens, net zoals mens en dier. Ze moeten heel veel dingen hetzelfde doen zoals wij. Ze moeten op zoek gaan naar een maatje om zich te kunnen vermenigvuldigen. Ze moeten op zoek gaan naar voedsel. Dat klinkt heel gek, maar dat is niet alleen maar dat potje waar ze in staan of waar ze met hun voetjes in de grond staan. Ze hebben soms voedsel nodig wat van verder weg moet komen. Maar ze moeten zich ook beschermen tegen prooidieren. Of ze moeten weersomstandigheden kunnen weerstaan als heel veel water of heel veel droogte. En daar hebben ze dus ook allerlei mooie maniertjes voor. Nou, voor mij, als je er eenmaal in die wereld van de planten gaat duiken, dan ontdek je eigenlijk dat bloemen en planten een soort van fantastische superpowers ontwikkeld hebben. En misschien wel juist omdat ze niet belemmerd worden door spraak. Ze gaan daarvoor, omdat ze niet kunnen lopen, ook allerlei samenwerkingsverbanden aan met andere dieren of omstandigheden. En daar gebruiken ze kleur voor, hun geur voor, de manier waarop ze eruit zien. Er is echt een ongelooflijke diversiteit aan bloemen en planten in de wereld. Dus als ze bijvoorbeeld op zoek gaan naar een maatje, dat ze bestoven moeten worden, gaan ze dus hebben ze een speciale geur ontwikkeld, speciale kleuren ontwikkeld om de juiste insecten aan te gaan trekken. En dus een samenwerkingsverband met die insecten aan te gaan, dat zij hun helpen te bestuiven. Dus dat zij van het ene plantje naar het andere plantje gaan. Want sommige plantjes zijn mannelijk en de andere plantjes zijn vrouwelijk. En dus ze hebben elkaar nodig om bestoven te worden, zodat er ook fruit kan worden gemaakt. Er zijn ook planten die het allemaal zelf kunnen, maar die hebben dan weer andere omstandigheden nodig. Maar dus ze trekken die insecten aan, die zorgen voor de bestuiving, maar ze geven er ook wat voor terug. Dus het is niet alleen maar pure manipulatie, zeg maar. Het is echt een samenwerking. Ze geven nectar ervoor terug, ze geven pollen ervoor terug. Dus het is een uitwisseling. Als het gaat om bijvoorbeeld het verspreiden van het zaad, dan kunnen ze samenwerkingsverbanden aangaan met de wind. Dus ze hebben ervoor gezorgd dat hun zaadjes heel licht zijn, dat er ook nog een speciaal, denk aan de paardenbloem, dat ze nog speciale soort van parasolletjes hebben en meegedragen kunnen worden door de wind, zodat ze zich veel verder kunnen verspreiden dan alleen maar een paar centimeter rondom hun voeten. Dan hebben ze ook bijvoorbeeld voedsel nodig. Dat is een wereld aan zich. Daar zou ik echt eens in gaan duiken. Echt fantastisch. Maar ze gebruiken wormen, ze gebruiken andere planten en ze gebruiken mycelium. Mycelium zijn de haarwortels van champignons. Dus champignons is eigenlijk het fruit. En langzamerhand worden er nu onderzoek gedaan door wetenschappers. Die zien dat het mycelium een soort van communicatiemiddel en een transportmiddel is tussen bomen onderling. Nou, mocht je nou eens meer willen weten over die communicatie van het mycelium, dan zou je eens kunnen gaan zoeken naar het werk van Paul Stamets. Hij heeft daar mooie talks over. Dus bloemen gebruiken kleur, geur, hun vorm, maar ook de textuur van hun blaadjes, de patronen op hun bladeren en op hun bloemblad. Allemaal manieren van communicatie. Waar we denk ik nog maar aan het begin staan van hoe dat nu eigenlijk werkt. Maar dan gaat de invloed van bloemen en planten en bomen en bosjes gaat nog verder. Ze communiceren ook met ons als mens. En eigenlijk kunnen we dat heel erg snel voelen wanneer we bijvoorbeeld een boswandeling gaan maken. Of vakantie gaan in de bergen. Gewoon lekker in het veld gaan liggen. Als we dat met een beetje aandacht doen en als we daar een beetje de tijd voor nemen, dan kom je eigenlijk altijd uit die wandeling vandaan met een beter gevoel. Dus je voelt je hoofd minder druk worden. Je voelt de zwaarte een beetje van je schouders afglijden. En je komt er beter uit vandaan. Nou, al die bloemen en al die planten hebben allemaal een beetje een verschillend verhaal te vertellen. En soms lopen die boodschappen echt fantastisch uiteen. Maar wat nog mooier is dat we die boodschappen kunnen opvangen en ook kunnen bewaren. En dat opvangen, dat gebeurt in water.
Dus we kunnen als het ware dat, dat water infuseren met de boodschap van die plant of die bloem. En die boodschap die heeft een enorme energetische waarde die we kunnen innemen in ons lijf. En die dan zo zijn werk als het ware kan gaan doen en ons bij kan gaan staan met ons als persoon zijnde. En zo komen we dus eigenlijk met bloesemremedies terecht. En bloesemremedies zijn dus eigenlijk energetische extracten van de heilzame eigenschappen van bloemen die vastgelegd zijn in water. Dus bij ons zien onze flesjes er zo uit. Dus dit zijn allerlei flesjes waarbij die boodschap van de plantjes is opgevangen. Dan zit daarnaast nog een beetje alcohol bij ons erbij in. Dat kan, want je moet dat water bewaren, want anders dan zou het na een tijdje zou het groen worden met algen en gaat het door. Dus je moet het preserveren, net zoals dat je jam maakt of iets anders wil conserveren. In dit geval bij ons gaat er een beetje cognac bij in. Er zijn ook andere mogelijkheden met bijvoorbeeld gedistilleerde azijn om ze te kunnen bewaren. Dus we kunnen die bloesemremedies innemen, zodat ze ons kunnen helpen. En dat kan dus op allerlei verschillend gebied zijn. Ze kunnen je net dat steuntje in de rug geven wanneer je de dag door moet komen. Wanneer je voor belangrijke beslissingen staat, dan zijn er weer andere bloesemremedies die je daarbij kunnen helpen. Als je hoofd alsmaar heel druk is en je borden vol prikkels zit, dan zijn er bloesemremedies die je kunnen helpen om dat weer iets meer van je af te laten glijden. Er zijn er heel veel verschillende. En er staan hier maar een paar, maar we hebben inmiddels een aardige lijn ontwikkeld. Er zijn er zo rond de 55 momenteel en dat is alsmaar groeiende. En daar gaan we natuurlijk veel meer over vertellen. Daar vertellen we op onze website over. En daar gaan we ook nog wat meer blogs en vlogs en et cetera over maken. En we gaan je natuurlijk ook helpen om te kiezen. We hebben inmiddels al veel mensen die gezegd hebben dat ze niet meer weten wat te kiezen als ze eenmaal gaan kijken. Nou, we maken de bloesemremedies van SCF Essences maken we allemaal zelf. Met heel erg veel plezier. En wie zijn wij nou? Sandra en Santi. Dus ik ben Sandra, mijn man Santi. We hebben het samen opgericht. We hebben elkaar ontmoet hoe lang is dat geleden? Ruim 20 jaar geleden. In een boeddhistisch klooster in Plum Village. Onder begeleiding van Zenmeester Thich Nhat Hanh. Daar hebben we beide jaren gewoond. En daar zijn we ook alle twee monnik en non geweest. Nou, mooi verhaal. kunnen we heel erg lang over vertellen. Maar inmiddels onze achtergrond is dus... Santi is nu midden 40. Die heeft al ruim 40 jaar meditatieervaring. Ikzelf heb inmiddels al ruim 30 jaar meditatieervaring. We hebben heel erg veel retretes begeleid. Heel erg veel mensen begeleid in ons leven. En we wonen nu inmiddels op een boerderij in Frankrijk. Ruim 12 jaar. En al die bloesemremedies die we hier maken, die komen met name van ons eigen veld vandaan. Daarnaast hebben we ook zijn we ook een toeristenbestemming. Dus er zijn ook mensen die bij ons op bezoek komen in de zomer. En worden er ook allerlei cursussen en retretes gehouden op ons plekje door andere mensen. Santi die komt uit een aristocratische familie vandaan in Laos. En zij moest in de jaren 70, omdat het gelieerd was aan de Vietnamoorlog, moesten zij het land ontvluchten. En zo is hij in Frankrijk gekomen waar hij is opgegroeid. Dus hij heeft nogal wat te maken gehad met ontworteling. En is juist die worteling van voeten in de grond is een rode draad ook geweest in zijn leven. En in mijn leven hebben bloemen mijn hele leven al een rol gespeeld. Ik kom uit Aalsmeer vandaan en mijn voorouders en mijn verre voorouders zijn allemaal al sinds 1650 bloemen- en plantenkwekers. Mijn vader was een bloemexporteur. Aan de andere kant van mijn moeders kant werkte heel veel van zijn voorouders altijd op allerlei boerderijen. En zelf liep ik ook al vanaf mijn 12e met boeketjes bloemen langs de deur om een zakcentje te verdienen. Maar eigenlijk is dus heling van lichaam en geest en ziel is een rode draad geweest in zowel het leven van Santi als van mij.
Op onze boerderij in Frankrijk proberen we ook het land, er zit 5 hectare land bij onze boerderij, die richten we in volgens permacultuurprincipes, dus een soort van natuurlijke manier van tuinieren, waarbij je echt een samenwerking aangaat met de natuur om dat land weer helemaal helend en vol vibratie te maken en ook voor te zorgen dat er weer zoveel mogelijk diversiteit terugkomt aan planten en dieren. En we werken met name met veel eetbare soorten die we zelf planten. En ik hou bijvoorbeeld heel erg van koken met eetbare bloemen en met veel kleur en dat soort dingen. Maar die samenwerking met de natuur is eigenlijk in de laatste jaren zo erg geïntensifieerd. Want het voelt namelijk niet alsof wij ons idee en ons plan opleggen aan het stukje land hier. Maar dat we echt, dat het over en weer een uitwisseling is en een samenwerking met de natuur. Dus er is echt een ontwikkeling in voortgekomen. En zo maak ik maak zelf al jaren allerlei geïnfuseerde olies met bloemen en ik maak tincturen en nou ja, ik hou van potjes inmaken. Maar de laatste jaren begon dat steeds meer te intensifiëren en daaruit vandaan is bijna een logische stap, maar het is ook bijna alsof het een soort van geleide stap is om bloesem remedies te gaan maken. Maar we gaan ook samenwerkingsverbanden aan met andere mooie plekken. Zo zijn we dit jaar een lijn begonnen in samenwerking met de waterlelietuin van La Tour Marliac. Prachtig plekje. We wonen op het randje van de Dordogne en de Lot-et-Garonne. En de tuin van La Tour Marliac ligt in de Lot-et-Garonne. Is een van de oudste waterlelietuinen in de wereld. We hebben honderden soorten waterlelies en lotussen. Zo bekend eigenlijk, zelfs wat altijd een leuk verhaal is dat Monet, de wereldberoemde schilder, daar vroeger zijn waterlelies ging halen. En daaruit voort zijn zij wereldberoemde schilderijen en nymphea gekomen. Daarnaast hebben we ook een bloesemremedie gemaakt van de lotusbloemen uit Plum Village, vanuit het boeddhistische klooster. Want we wonen nog steeds op 10 minuten afstand van het klooster. En dat zal je misschien ook wel niet verbazen, dat is natuurlijk een mooi verhaal dat deze bloesemremedie gaat bijvoorbeeld over connectie en harmonie en leven in het huidige moment. En trouwens binnen het proces zoals wij bloesemremedies maken, die kunnen wel eens verschillen. Soms gebruiken we wel een aantal bloemen om bloesemremedies te maken. Maar als de bloemen zelf of heel zeldzaam zijn of als het om andere redenen dat het niet mogelijk is zelfs om in enkel geval de bloem te plukken, dan gebruiken we andere technieken waardoor het niet noodzakelijk is. De bloemen gaan nooit dood bij ons in het maakproces. En dan kunnen we nog heel erg kort iets anders aantippen, is dat het ook mogelijk is om remedies te maken van bijzondere energetische plekken. Dus zo hebben we ook bijvoorbeeld inmiddels een remedie gemaakt van de bedevaartsplekken Lourdes en Lisieux. En daarnaast hebben we bijvoorbeeld een prachtige remedie gemaakt van een 1000-jarige eik in Bretagne die boordevol mythes en legendes is over dat hij het leven gered heeft van druïden in de middeleeuwen. Heel erg mooi en heel erg, nou, het was bijna emotioneel om die remedie voor te maken, want de boom is nu inmiddels bijna aan zijn eindje. Het is echt een heel oud baasje geworden, of een oude baas, want hij is enorm. En we hebben ook inmiddels een remedie gemaakt van Karnak, wat een enorme stenenconstellatie is in Bretagne, boordevol met honderden menhirs staat. En ook een bijzondere boodschap heeft. Nou, als we verder gaan uitleggen over bloesemremedies, dan kunnen we eigenlijk niet over bloesemremedies praten zonder ook meneer Bach aan te halen. Dokter Bach is degene die bloesemremedies eigenlijk opnieuw herontdekt heeft. En dat was rondom de jaren 1930. En hij heeft een lijn gemaakt die we nu nog steeds heel erg veel vinden in allerlei gezondheidswinkels en biologische winkels. En misschien als je nog een beetje aan het begin staat van bloesemmedies, dan heb je misschien wel eens gehoord van Bachbloesems
of van Bach Remedies, of zelfs misschien van een Rescue Remedy. Nou, maar hoe werken die bloesemremedies nu eigenlijk? Nou, om dat te kunnen illustreren gebruik ik heel graag het werk van dokter Masaru Emoto. Dokter Masaru Emoto heeft uitgevonden dat water herinnering heeft en dat water ook informatie kan opslaan. En misschien ken je de foto's wel, waarin er zijn prachtige foto's te vinden op internet over kristallen, waterkristallen. En dat, dat komt dan van water vandaan die geïnfuseerd is met woorden. Dus het is eigenlijk zoiets als dat er gewoon een karaf water is waar woorden op geplakt zijn, als bijvoorbeeld liefde en dankbaarheid. En wat het team van Dr. Masaru Emoto dan gedaan heeft, is dat ze vervolgens, dat laat ze een tijdje zo staan, dan bevriezen ze dat water en vervolgens maken ze foto's van de bevroren kristallen. En waar hij achter kwam is dat het water wat met hele mooie woorden is geïnfuseerd, of wat geïnfuseerd is met bijvoorbeeld muziek, dat daar de meest prachtige kristallen uit naar voren komen, die heel erg mooi, prachtig, briljant en harmonisch zijn. Maar water wat geïnfuseerd is met woorden als haat, of ik vind je verschrikkelijk, of wat geïnfuseerd is met scheurende muziek, dat werden hele onharmonieuze kristallen die er heel verwrongen uitzagen. Nou, wat ze dan in vervolgonderzoek achterkwamen, was dat als je een beetje van dat geïnfuseerde water uit die karaf vandaan, als je dat in een emmer stopte met gewoon water, dat nog niet geïnfuseerd was, dat het hele water die boodschap aannam waar het mee geïnfuseerd was. Dus dat die liefde en dankbaarheid dan door die hele emmer heen gingen. Dus hij kwam er ook achter, en het is allemaal wetenschappelijk onderzoek waar ik me echt nog steeds over kan verbazen, echt fantastisch. Maar dat water dus informatie niet alleen, dat ze niet alleen informatie kan opslaan, maar dat ze het ook kan vermenigvuldigen en ook dus kan delen met ander water. Nou, en zo komen we dus eigenlijk terecht bij hoe die bloesemremedies nu werken. Dus als ik een klein flesje heb, die gemaakt is. Meestal komen ze voort in pipetflesjes. Dus dan kunnen we zo wat druppeltjes van de bloesemremedie. En we weten eigenlijk al, tenminste, dat heb ik voor jullie gedaan, wat de boodschap is van de plant. En op wat voor manier hij met ons kan samenwerken. Dit is de bloesemremedie van de Common Broom Rape. Die heet dan zelf, een plantje die bij ons in het veld groeit, waar ik een fantastisch verhaal over te vertellen heb, maar dat terzijde, dat komt voor een ander keertje. Maar non-self is eigenlijk dat we onszelf kunnen zien als een klein radartje binnen een groot geheel. Dus dat het niet wij degene zijn die alles doen, maar dat we hier en daar zetjes kunnen geven en dat we als het ware, zoals we ons in een grote cirkel zouden bevinden, wij gewoon een onderdeeltje van die cirkel zijn. Dit is bijvoorbeeld een fantastische remedie ook voor therapeuten, voor massagetherapeuten of voor mensen die reiki geven. Waarbij je altijd geleerd wordt om niks van jezelf weg te geven, maar dat je alles gewoon laat zijn. Dus dat je gewoon een doorgeefluikje bent. En daar zou deze dan bijvoorbeeld, als je daar een beetje last van hebt, dat je te veel van jezelf weggeeft, zou deze dan heel erg mooi bij kunnen helpen. Om je dat te realiseren. Nou, dan zijn er dus druppeltjes. En die druppeltjes die kunnen we gewoon rechtstreeks op de tong of in een glaasje water doen. En dan is de algemene richtlijn is 4 druppeltjes 4 maal per dag. Nou, omdat er hier een heel klein beetje alcohol in zit, dat vinden sommige mensen vervelend. Is een andere mogelijkheid om het op te nemen, is ook door het bijvoorbeeld op ons pols rechtstreeks te druppelen. En het daar op de polsen in te wrijven of een beetje achter ons oren te doen, net zoals we met parfum doen. En wat het dan doet is dat we eigenlijk dus gezien worden, net als dat emmertje water, binnen het team van Masaru Emoto. We bestaan als mens uit 60-70% water. En die druppeltjes en die boodschap, die komen dus in ons emmertje terecht. En de hele emmer die gaat die boodschap aannemen. En die boodschap kan dan zijn werk gaan doen binnen ons lijf en binnen ons wezen.
die bloesemremedies die werken op een emotioneel, op een mentaal en op een spiritueel gebied. Dus de spirituele, emotionele, mentale elementen, daar werken ze op in en daar gaat die boodschappen aan de gang. En dan hebben ze altijd een harmoniserende werking. Dus als je bijvoorbeeld je lichaam ziet als een orkest met enorm veel verschillende elementen. En dan zijn er daarnaast ook nog omstandigheden die daarin meespelen. Als ons werk of als onze relatie of wat voor andere dingen we daarbij kunnen verzinnen. En dat al die elementen als het ware een instrument in een orkest zijn. En dan kan het zijn dat soms een van die elementen een beetje vals aan het spelen is. En wanneer we bloesemremedies in gaan nemen, dan hebben zij een harmoniserende werking om dat stukje weer in de toon te laten spelen. Zodat we een mooie symfonie kunnen uitdragen. Nou, en als dat gedeelte van emoties en mentale en spirituele elementen, als die allemaal geharmoniseerd zijn, dan heeft dat natuurlijk altijd weer een positieve invloed ook op onze fysieke gesteldheid. Nou, wat ik daarnaast nog aardig vind om te realiseren is dat bloemen en planten vele malen ouder zijn dan wij. Ze bestaan al vele malen langer op de aardbol dan dat wij bestaan. En daarmee hebben zij dus ook een veel langere ontwikkeling doorgemaakt dan wij. En zij delen die kennis dus ook met ons. Met veel plezier, als we daarnaar willen luisteren. Dus ga vooral lekker wandelen in het bos. Geef veel boeketten bloemen aan vrienden en familie. En als je meer wilt leren, en als je dieper zou willen weten van wat is nou die werking en wat zijn nou de verhalen van de diverse bloemen en planten, dan is het leuk om misschien eens bloesemremedies te gaan innemen. En die kunnen dus op velerlei manieren werken. Zo heb ik een bloesemremedie gemaakt van de begonia. En de begonia die helpt je heel erg als er te veel overprikkeling is. Dus met name nu, weet je, met heel veel nieuws die alsmaar binnenkomt en met slecht nieuws, en wanneer dat alsmaar slecht nieuws is, kun je voelen dat je lijf een beetje verstrakt. Maar ook als je alsmaar vol social media zit en volop op je telefoon lastig vindt om dat allemaal weg te leggen, dan is die begonia heel erg mooi om je te helpen ondersteunen om de prikkels wat te verzachten en misschien zelfs om je tot een klein inzichtje te laten komen dat je misschien ook wel met een beetje minder social media en een beetje minder nieuws toe kunt. Dan kan het ook nog wel eens zo zijn dat je hoofd bijvoorbeeld vreselijk aan het draaien is en als een visueuze cirkel altijd maar om één onderwerp aan het malen is. Dan is bijvoorbeeld de remedie van de weegbree heel erg mooi. En die helpt je om die visueuze cirkels te doorbreken, zodat je stopt met dat malen. Maar zo zijn er ook bijvoorbeeld prachtige bloesemremedies zoals de sering, die je helpt met wat meer humor en wat meer luchtigheid. En inmiddels hebben we natuurlijk ook een fantastische lijn met waterlelie bloesems en met lotusbloesems. Ik nodig je uit om een kijkje te gaan nemen op onze website waar je ze op terug kunt vinden, waar je er meer over kunt lezen of stuur een berichtje. Dankjewel.